Ons klimaat leent zich steeds beter voor druiventeelt. Voor een wijnboer is het een zegen. Je zou bijna zeggen dat het hier het hele jaar wel droog mag zijn. Waar het droge weer elders tot zorgen leidt, is wijnproducent Pieter de Boer er wat blij mee. Nou, om twee redenen. In de eerste plaats hebben we geen regen nodig voor de planten, want die hebben wortels die zijn zo diep dat die komen tot het grondwater. Maar een andere belangrijke reden waarom we het fijn vinden dat ze droog is, dat je dus minder last hebt van schimmels. Ze bloeien. Dit soort is ronddood. Deze zijn bijna uitgebloeid en die zijn dus gezet. Dit worden de bessen. Dan kunnen ze gaan groeien. Ja, je merkt dat het warmer wordt. Als je het vergelijkt met 40, 50 jaar terug, dan is er een dikke graad temperatuurverhoging. Het niveau wat 40, 50 jaar terug in Parijs was. Kan je stellen dat wij hier straks het nieuwe Frankrijk zijn qua weiland? Het schuift op. Hè. Je merkt dat in het zuiden van Spanje, Italië, wordt het zo heet dat je eigenlijk een te warm klimaat hebt voor wijn. En bij ons wordt het dus al beter. Proberen ze natuurlijk zo recht mogelijk te zitten. Ze hangen goed vol, de struiken. Is er al iets te zeggen over de kwaliteit? Nee, nu nog niet. Kijk, in ieder geval, het begin is goed. Maar verder hoe het gaat verlopend jaar, dat is nog ongewis. Ja. En hangt ook een beetje van de weergoden af? Helemaal, ja. Als het maar droog blijft.